We pakken de vrouwenwedstrijd van de marathon Zeeuws-Vlaanderen op de wallen van Hulst. Na ongeveer 2 kilometer heeft KLEINEPIER uit Middelburg al een aardige voorsprong te pakken. Ze zit verscholen in een groepje mannen die haar dan ook een beetje uit de wind houden. En dit is de nummer 2, Leonie Ton. En die is al 6 keer op het podium gekomen bij de marathon Zeeuws-Vlaanderen. En gaat hier voor haar 7e podiumplek. En dit is Meerte Overkamp uit Koudekerken. Zij loopt op een korte afstand op nummer 3. Terug naar KLEINEPIER. Hier door Heikant. In de dorpjes worden alle deelnemers hartelijk verwelkomd. Even de straat oversteken. En dan zijn we terug bij Leonie Ton. Heeft 120 kilometer in Texel gelopen, een paar weken geleden nog. Is nog niet helemaal uit haar benen. En deze Meerte Overkamp heeft nog steeds een lekker tempo te pakken. Terug bij de kop van de wedstrijd met KLEINEPIER. Vorig jaar rond deze tijd liep ze de marathon van Enschede. Daar liep ze een persoonlijk record in 2:56. En in de maanden daarna ging ze een beetje kwakkelen met blessures. Ze sloeg daarom ook de kustmarathon over. Maar nu is ze weer helemaal terug na een winter vol goede trainingen. En het is hier bij plek 2 en 3 een stuk spannender dan vooraan de wedstrijd. KLEINEPIER laat zich vandaag verrassen. Ze loopt de marathon Zeeuws-Vlaanderen voor de eerste keer. Ze weet niet helemaal wat ze kan verwachten, maar tot nu toe gaat het heel erg goed. Ton is juist heel ervaren in deze marathon en weet precies hoe ze hem kan indelen. Vorig jaar werd ze al tweede en nu ligt ze ook op die tweede plek. En deze Overkamp die heeft 8 jaar geen marathon gelopen. Ze is 2 keer moeder geworden. En voor haar is het een hernieuwde kennismaking met deze klassieke afstand. En dan loopt KLEINEPIER onbedreigd de markt op. Het wordt haar eerste marathonzege in een hele mooie tijd. Heeft van start tot finish op kop gelopen. En finisht hier net boven de 3 uur. 57 seconden gaan in de boeken als een super. En Leonie Ton heeft zich gehandhaafd op de tweede plek. Finisht op ruim 11 minuten. En Meerte Overkamp wordt dan derde. Ze komt samen met haar kinderen over de finishlijn. En ze wordt dus derde bij haar eerste marathon na jaren, maar wel op ruime afstand van KLEINEPIER. Je zag er eigenlijk heel de wedstrijd vrolijk en fris uit. Nou, dat was een beetje waar en ook een stukje wat minder waar, omdat het toch ook wel zwaar was. Maar goed, als je lacht, dan voel je minder pijn. Hoe ging het? Het ging boven verwachting. De wind was heel goed om te lopen. Ik vond het parcours prachtig. Ik had nog nooit gelopen hier en ik had geen idee wat ik kon verwachten. Nee, maar je kende het parcours ook helemaal niet. Nee, je kent het niet, nee. En dat is soms ook heel lekker, want dan weet je ook niet waar je nog het zwaar krijgt. Bij de kustmarathon ken ik ongeveer iedere centimeter, maar hier was het nieuw en dan loop je ook lekker onbevangen. Tweede, net zoals vorig jaar, hoe ging het? Ja goed, heel tevreden. Echt lekker gelopen. En harder ging gewoon ook niet, dus dan moet je dat accepteren en heel tevreden. Ja. En sneller dan vorig jaar, zei je al. Volgens mij had ik toen 3:18 of zoiets. Dus nee... Maar ik heb niet naar tijd gekeken of positie, gewoon lekker lopen en genieten onderweg, het publiek en de omgeving. Ja, tevreden.